Zelf, zweet, het stinkt joh. Eigenlijk een heel raar woord, stinken. Tenminste, als het om mensen gaat. Kijk, niemand vindt het raar als je zegt dat een hondendrol stinkt. Of spruitjes, of Zwitserse kaas. Maar zodra je het over een klasgenoot hebt, dan wordt het toch een heel ander verhaal. En daarom kun je er maar beter over zingen. In een liedje dat heet, Ik zeg maar liever niets. Er zit een kind in onze groep die ruikt niet fris. Er is een geur die haar omringt, waardoor zij nogal stinkt. En alle jongens noemen haar of welke pis. Ik word daar ongeduldig van, want ik voel me daar ook schuldig aan. Maar ik weet niet goed wat ik daar nou mee moet. Moet ik het zeggen of maar laten? Al die jongens laten praten. Hoe dan ook, wat ik ook doe, het is toch nooit goed. Wat ik vroeger later wilde worden, daar is niks van terechtgekomen. Zo heb ik jaren liggen dromen van koningin. Ik at van gouden borden en tegenover me zat prins Klaus. Een andere droom heeft me eens meegenomen naar een paleis in Rome. Ik was de eerste vrouwelijke paus. Ontdekkingsreiziger. Ja, dat leek me ook te gek, tot ik ontdekte dat op de wereld bijna alles was ontdekt. Lang heb ik daarom niet getreurd. Ik werd nieuwsgierig naar wat er dagelijks op de wereldbol gebeurt. Iemand moet dat vertellen allemaal. Bijvoorbeeld bij het Jeugdjournaal.